dit Oh, dat ging rijdt. wat goed mis, jong. Ja, ik weet niet wat daar gebeurde. Nee, er was geen rank, Luc. Maar zodra Rick joint, dan Kumper op rank. Oh, heftig. Gewoon voor jongens, campen. Maar gaan we, rank, niet rank, wat doen we? Ik zou zeggen, gewoon rijden, gewoon proberen. Ja, gewoon doen. Ja, is gewoon leuk. Het is wel content, het is wel content, Luc. Het is wel Het is content. wel content, Luc. Ik zeg ready. We Maar allemaal hetzelfde pakje gedaan, hartstikke goed. onthoud wel dat als we rank gaan doen, dat het wel squads zijn, toch? Nee, Nee? zo dat. Wieso zou dat zijn? Dat heb geen trio's. Rank. Oh. Ja, nou en. hoor je Ene toch? meer of minder. Als we dan winnen, Nou, ik heb net gewonnen. Maar. Hè? ik ook hoor. We staat in hetzelfde putje Doe dus. ook, ja, dat klopt, ja. Maar nu is het puntje met de rank of niet? Nee, het puntje is er niet met. Nee, Nee, denk ik denk ook. je nee. Weet Ik niet. moest gewoon heel even pissen, ik ben zo druk. Ik ben er mentaal kapot van. Ja. 7 joh. Maar moest je nog werken dan, na het oude gesprek? Nee. Was ik weer mug? Was ik weer mug van het oude gesprek? Oh, ja. Hallo wijfies. Weer. Nou, dit is ranked. Ja, dat is Luc sowieso helemaal Oh, niet de in. De hulst sprint wel net. Ja, ik zag het ook al. Maar ja, goed. Maar goed, of we hem Ja, hier maar kwijt dat- raken, of in de gewone kwijt raken, blijft toch hetzelfde. Nou, maar ja, ik kan ze wel gewoon winnen in de ranked daar in Kreunke. Absoluut, zeker. Absoluut. Maar het plan de campagne laat ik even aan Rick over. Want deze- Ja, jongens, dit is mijn vierde potje of zo, hè? Ooit. Ja, Ooit. niks mee te maken. Gewoon meteen Oh, nou. druk erop, huppatee. ja. We volgen altijd de marken van Jockey en voor de rest is het wel even Oh, de lekker, denk marken ik, was hè. ook. Ja, ik ben benieuwd. Ik knop me hier. Hangen zich wel. Weet je wat, Ik heb nog, we gaan beeldscreen. gewoon niet naar het voetbalveld. Oh, Huppatee. Tenminste, liggen op een voetbalveld. nou ja. Het is wat het is, hè. Maar ik kan het niet goed zien op de plattegrond, maar... Nee, ja. Het is op 1000 meter springt er altijd, hè, Rick. Dus nu ongeveer. Dus nu ongeveer. Heb ik eens geleerd van een andere YouTuber. Die zei op 1000 meter moest je springen. Dat zei al 6 jaar geleden. Ik doe het niet meer. Oké. Ja, ik ook. En dat is niet te werken. Maar dat is ook gewoon zo'n... abonnees heb je eigenlijk. Ik? Ja, vertel eens Luc, wie veel heb ze dit er? is- Dit is een lang verhaal. Ik ga er 20, 130 en toen dacht ik van dit is geen kans. En ik ben eigenlijk letterlijk 2 dagen geleden nu kanaal vergoos. En nu heb ik er 14. Oké. Maar Ja, dat heb is ik ergens gewoon beginnen. opnieuw, het gewoon mij opnieuw weer ingehaald. Moest ergens beginnen, dat is zeker wel. Dat moest ergens beginnen en ik met mijn vorige kanaal dacht ik gewoon een dag in het Engels doen en ik gewoon het helemaal maken. En, maar Jacques en ik hebben ook wel een paar livestreams gedaan, ook in het Engels en dat kost zoveel moeite. Hè. Ja, Je dat bent wordt ook meteen natuurlijk Engels als je het te doen. eigen maakt. Ja, zeker. Ja, maar het is niet eigen, het is wel Limburgs Nee, eigen. nee. En toen zat mijn vrouw te kijken en die Eerlijk. zei, ja, was toen in het Limburgs, deze is veel leuker. Dus ik heb nu gewoon een YouTube kanaal. En dat is puur in het Limburgs. En als ze dat Oh, ja. niet leuk vindt, dan kijk ze niet. Maar als ze het wel leuk vindt, dan kijk ze Ja. wel, weet ze wel. Dat heb ik letterlijk in mijn beschrijving gezet. Ja, en dat is ook gewoon veel leuker, want ik heb er even research op gedaan. Er zijn niet heel veel Limburgers die in hun dialect in ieder geval streamen. Oké. Dus ja, laat mij dan degene zijn die ligt op. Dat even veranderd. Ja. Ik heb daar ook research naar gedaan. Er is geen ene dat Fortnite en Pokémon deed combineren of een combinatiekanaal daarin heeft. Dus dat ga ik doen. Nou, Heb ik Nou, jongens, toevallig heb ik dat ik- vandaag opgezocht. Zou ik de baan op zeggen, want het klinkt als goud.
Ik denk No. vooral dat No. ik het weet. We zoeken nog sponsoren, Rick. We zoeken nog sponsoren. Ik zal het doorgeven morgen. Ja. Nee, dat ze dat nog wel laten zeggen. Dat je zich die persoon werk. Oh fuck. Ik kan het alsnog doorgeven, maar Ik wou zeggen, ik ga het toch zeggen. Ja, daar hebben we hoop voor geleverd dat je tijd. Maar mij niet goed. het zou keugel ervoor, of lust me zitten met ene kool. Nou ja, alsjeblieft best Chris een machine, ja. Maar... wat dat is... Ik heb nog het voor dich. Oh jee. Nee, Hé, een putteke waar. een putteke. Klauw 10 minuutjes van zakkie. Ik ben toch honderd. Was En toen, ik neem was die toen dat mini niet stad in hadden? bed. Oh, Nee, dat is echt het verzak. Oh, shit, wat is je? Hey. Wat het ook alweer, wacht hè. Zak is echt meer van die nieuwe weapons die ieder seizoen erin komen. Ik ben old school. Ik moet Oh ja, ik ook, ja. Ik heb nu maar gewoon een assault sniper en rifle. een... Ja. Zak frit er allemaal op. Alles boem boem. Als er Kom niks maar in die vrij, bus ligt, weer gek. Je hebt er gewoon de bus in. Weet ik, maar ik hou weer dingen kapot. Nou, daar zit dus niks in. Nee, dat was duidelijk. We zijn er eigenlijk. Oh, hier zijn we. Ik denk dat weer. Wat de bedoeling is niet super veel rushen, maar iedere kill is wel, ja, punten percentage weer. Dus Oh ja, ik wou nu al vergeten dat dit rank wordt. ja, ik hoorde dich al bezig. Ik dacht, ik moet nu even weer een reminder sturen. Dit houd ik, tegen de weg. Met kids altijd doen, dames en heren. Maar Rick, zoek hem op Ja? op YouTube. Spasvogel. Spasvogel. Yes. Ik zal straks even kijken. Het staat nu nog verkeerd in Dat is toch slechte voorbereiding, maar... ja, ik weet het. Ik was verdomme één kanaal gehad voor 12 jaar. Ik koos live, ik koos doen wat ik wou. Ik wil vandaag met de spasvogel erop. Ja, je moet eens 24 uur wachten. Oh, echt? Ja, het kanaal is Ah. Oh, hè? Hoe doen ze dat dan? Dat wist ik gewoon niet. Ja, of Voor de die bots zwemmen waarschijnlijk, kan ja. steken, Precies, ja. Hoeveel geld heb je meteen? Misschien langer, wat? Dat zat toch tussen de 0 en de 0 euro geweest. Nou, eigenlijk niet eens 0, eigenlijk in de min. Als ze zien dat ze er allemaal voor gekocht heeft. Hier is een sniper voor rug, jongens. Nee, Hey, dat is... is verrekt. maar ik zie het ook gewoon echt als een hobby, hè. En als ze nu hier kijken, snap vind ik ik. dat ook hartstikke prima. En als ze er niet naar kijken, dan ben ik met Chucky gewoon aan het opnemen. Dat is ook leuk. Snap ik. Heel veel lui maken zich druk over. Ik heb geen viewers, ik heb niet dit, ik heb niet zus. Ja, nou en, maakt het niet. Het kost echt namelijk, ja, nogmaals. Oh, een huge kiss. Wow. Elke hobby kost geld. Ja, en hobby's zijn in essentie nutteloos. Maar dat maakt hobby's ook leuk. Nou, ja, juist helemaal niet eigenlijk. Het is gewoon belangrijk dat ze het leuk vindt, toch? Wel zo. True. En dat maakt het leuk. Maar er hoeft maar één het leuk te vinden en dat is ze zelf. Ja, zeker. Tuurlijk. En Hey, dat... dat check, ik pak dat checken, jongens. Heb je dat nodig? Chucky Chucky. Nee, ik heb een medkit bij me, dus... Kent je ik Chucky heb- nog van vroeger? Ja, van creepy. Ik heb daar echt trauma's aan overgehouden. Ja, ik Kan niet alleen op kijk Chucky, niet ik echt heb het gezien. horror movies. Ik Mhm. vind die niet zo, ja, trekt me niet zo. Zeker heb ik het gezien. Ik ben een die-hard Stephen King fan. Oh, echt? Oh, ik vind het te eng, man. Ik weet het ook wel, maar... Ik kijk dus shit ook niet meer allemaal. Ja, ik vind het niet te eng, maar ja, Oh, ik heb Luc ook ik vind dat niet leuk, ook niet. Oh ja, ik ken hem. Ik maar weet niet. Stephen King is Ik wel ben dat te eigenaar. realistisch voor of zo. Dus... Ach, draai dich gewoon om, begin te rennen. Dan moet Weet je niet. helemaal geen boek lezen. Door niet. Ik wil het zeggen, bij de les nog. 2024. Oh, hoor. Nee, is wel leuk. Hoppa. Ik heb hier van alles gejat. Dus waarschijnlijk...
komen nu allemaal bewakers achter ons aan. Maar ja, ha? Ik bedoel, gouden schoten. Dat bedoel ik. Hier liggen een holo twister. Twist. Dat mag pakken, jong. Oh. Moet gewoon weg door. Nee, pak maar weer. Ik heb het niet nodig. Ik heb collateral. Is heb ik. goed. Ik moet altijd over de naam nadenken. Ja. Wat zei ze? Altijd tegen de holo twister. Holy twister, hè? Ja. Maar waar gewoon een teken. Ik vond dat gewoon heel goed. Daarom zeg ik altijd holy. Jongens, kom, we pakken die bus hier. Ja, De bus? pak hem. Ja, dat denk ik. Weg, Red, ik hoef niet te rijden. Vandaag Dan ga ik wel weer. ging het ook alweer, knip. Zo, ja. Kijk. Guns at the ready. Even kijken wat de storm deed, maar ik denk dat van wie het over. Ik denk dat van de Oh, goede ik heb kant een van de holo. storm zitten. Oeh, spannend, spannend, spannend. Very exciting. Ik duur het even. Volledig pro-gelijk. Voor mij Ik niet. wist dat van dit wie het hoorde. Ja, met de auto's sowieso niet, echt weet. Dit is nog korter beat, je moet springen. On the road again. Country roads, take me home. Weet van nog een liedje? Ga maar door. Nou, To the nee. place. Dan ga ik niet alleen blijven zeggen. Hey, de koezen. Hey, die koezen zitten gek. Zeker, stond ze daar ook wel. Je bent toch een brave burger, hè? Ik blijf gewoon op de weg rijden. Ja, ook per ongeluk. Dus ik moet even mijn controller wisselen, volgens mij. Ik ken het zomaar, ja. Oeh, Ja, spannend, dat ken- spannend. dat ken. Zit op een auto. Ja, dat is ook goed uit. Als wat kan gebeuren is dat zo ploft. Maar Ja, ha, is al bedoel... geluk. Oh, dat ging snel, is al gelukt, jongens. Maar jong, Is al jong, jong. gelukt. Oh, huiveren Een deuren. holo. We kennen waterboon shizzle regelen. Nee, nee. Oh ja, dat kan ik wel doen, ja. Doe dat maar. Wat? Ja, dat moet ze Jackie vragen, dat is die ding. Waterboon, wow, blauw, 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 Nee, blauw, je doet blauw. een boen pakken ergens, dan gaat er in dat ding doe je en dan Gewoon je- krijg je een medaille. Ja. En dan kan er ons healen in het water. Maar dat kan allemaal nedervat. Nee. Kom, huppatee. Heb ze het nog gehad? Of niet? Ja, ik heb hem. Maar hij waggelde weg, dus het duurde wat langer dan normaal. Zo is het. Ik kan lopen, joh. Dan gaan we. Hatseflatsie. Ik kan al wat in een auto zitten, nee jongens. Ja, ik ga mijn termite daarvoor halen. Dat heb ik toch gedropt. Ja, lekker. Oeh, wacht even, dat moet ik wel hebben. Die big pot. En die wil ik ook wel hebben. Dat is weer allemaal aan het graaien. Heb ze de Ja. boel nu automatisch gevat? Nee, dat lukt het hoor, dus. Ik heb geen boen. Dan hebben ze dat roet gehaald. Ik heb alleen een big pot. Hoi. Nee, ze hebben het roet gehaald. Nu ben je echt kwaad. Ik ben er niet met me, nee, jongens. Dus kijk, dit is mijn inventory. Nou, Nee, het is Big dit Pot, toch zeg niet geen geluisterd, maar dan hebben ze het gewoon de roet gehaald. de record hebben. Ja, het is goed met jou. Nee, weet ik. Dat ze zichzelf bij de neus nemen, hebben ze genoeg te doen. Dan hebben ze alleen de gold rush erin gelaten, vat. Hé, maar doe niet ook angeluja met en dat rankt of... Nee. Ja, maar echt hè. Ik ben maar aan het crouchen en voorzichtig aan doen, ik zeg een hondje. Kistje, Hallo. Ga open. gaat maar. Mooi, mooi, mooi. Ik heb er even in dat huis gebleven campen. Shockwave en een Dat SMG. Niet echt Kijk. interessant. Rick, snap Ja. ze dit? Kijk eens, word je getackerd. Dit trapje, waar gaat dit her? Wat is dit? Dat is een kastje. Dit is een kastje.
Het is een kastje. Dit was zo geniaal. Ja, dat snap ik het wel. Echt Ik heb zo. het hier met Chucky zo vaak over gehad. Dat ik denk, hier is niks, maar het is inderdaad een kastje. Zie je, het is een kastje. Maar echt zo. Dat is echt goede content, hè. En een kistje. Serieus? Ja, niet precies hetzelfde, maar ja. Ja, nu niet meer, nu is het kapot. Nou, ik zou 50 van die kastjes neer kunnen zetten, want ik verrek voor de trappen in mijn hoes. Ja, dat is zo. En ook van de spullen dan nog. Ik heb extra trappen in mijn hoes. Oh, hier. Ja, een oude boerderie. Oh, dat is chill. Ja, dat is het zeker. Maar wel veel trappen. Dat is goed voor dit. Ja, dat weet ik. Mag best ja, du kent mich niet, maar dan mag best Nee, gaan ik weet niet staan. zo. Hoeveel kilo mocht eraf, dan kan ik het ongeveer raaien. Boah, Oh. als mijn BMI in het groen zou zijn, hoeveel kilo mocht er dan af? Ja, dan weegt ze dus 120 schat. Ja, 100. Oh. Oh. Oh, dan vult het nog met, Luc. Daar zat er nog een 120. meter 74, hè. Ja, oké, ja. Ah, jongens, ik houd gewoon een beetje van het leven. Een pilsje hier, pilsje daar. Dat gaat snel, hè? Ja, dat gaat het snel. En als ze dan hebben ze zo get gedronken, weet ze wel. En dan denk ze, ja, ik ga niet veel drinken, maar hebben ze toch gaat te veel Nee, maar dat kan niet. Ja, dat bedoel ik ook. Ik ga niet van ene. Nee, dat kan niet mis. Dan best je niet, dan klopt dat niet. Dat is voor één pils meer. Dat is er eigenlijk het meest handig als ze dan kent. Ja. Maar goed. En dan kom ik toe, dan heb ik toch weer 28 gehad. Dan denk ik, oh, ik heb honger, hè. En dan op een morgen midden. Ja, Dat werkt. toevallig niet vandaag, maar... Nee, maar het is een Monday, dus dat scheelt. Dan heb ze een beetje honger, hè. Heb ze een beetje honger. Ja, ja. Dan ga je het niet meer zingen salade maken, natuurlijk. Nee. Zo al wat, hè, maar. Nee, nee, shock. Ik heb hem maar gezegd, als ik met 50 omkiepen, ik ben gelukkig geweest, dat is ook goed. Ja, dat is ook wel. En ze zeggen maar, als je niet rookt en niet drinkt en gezond leeft en veel deze sporten, dan leeft ze tot 90. Ja, dat is allemaal best kennen, hè. Maar, en als ze dat niet leeft, dan leeft ze tot 70. Maar tussen de 70 en de 90, dat zijn de kutjaren. Ja, dat is wel Die wildnemers. Ja, dat klopt. Niet zo Frank. Wat bleef? Wat bleef? Oh ja, ik ben er. Ja. Ik ben er. Ik stap gewoon in. Ik heb niks voor. Ik heb me verrot. Ik zit ook met die goede gezondheid op zo'n een of andere verzorgingsliek. Ja, ik heb nooit gerookt. Ja, lik ze door. Ja. Nee, dank je. Laat me met Nee, hoeft 60 omkiepen en prima. Maar wel gewoon in één keer, hè. Niet, Nee, de stukjes. Nee, niet stukjes, nee. Ik denk dat Friek er blijven zitten. Jongens, doet de deuren toe vooral. Zak voor de deur. Nou, zie je dan. Ja, hier is één groot open gaat, maar... Goed maar, ik ga boete betalen met de sniper, kijk hoe ze vandaan komen. Ja, dat is een goed idee. Ik- Maar die hebben... Dit kent eigenlijk alleen... Ja, maar dit kent eigenlijk alleen maar fout, gewoon zo wie we... Du bent zo negatief ingesteld. weer. Absoluut, absoluut. Oh, Maar ik heb ook... Ik heb ook denk ik je niet. Je hebt wel een skliek. Kijk jongens, we zitten hier toch prima. Oh, nu niet meer. Godverdomme. Maar de vergeet een heel belangrijk detail. Ja, wat moet van hoe weer? Wat is dit? We hebben kroontjes, we kennen niet campen. Dat moet voor... Ja, het is nog helemaal rijkt, hè. Want die kroontjes geven de locatie, dus we kennen niet campen, als we het willen. Of ja, we kennen wel campen, maar zodra het signaaltje komt, ja, dan zien we het huis. Maar hoe zie je die kontjes dan?
Als ze links bij de namen kijkt, dan zit kroontje, ja, linksongerig, zeg maar. Alles wat ze ik nu zie weer het, scheiden is van die eilandjes hierboven. En wat Ja, we nog grote doen kans. is een eeuwenoude Fortnite is niet, dus Edge walken. Edge is gedaan. Auto, Edge is gedaan, ja. Maar de... Ja, we moeten zo daar even voor de bedoelde ik zekerheid. Ja. Maar wat ik bedoel met Edge is, dat is eigenlijk ook hetzelfde ongeveer. Dat is ja. het net wel of het net niet hoor. Ja, ik snap het serieus. Ik hoop alleen dat het een ander scenario wordt. 3 mannen. Nou ja, 3 man in de auto zelfs. Ja, inderdaad. Ja. Jacques, gewoon lekker langs die randjes blijven gewoon. Ja, Die ik wou jongen, het die jongen, zeggen. daar waren hier. Hoppatee. Hallo. En dan gooi je een bommetje hier en daar. Jazeker. Maar ze niet naar die bom rijden, Luc. Dan een ploffer zelf. En de sturm al helemaal met hem. Goed, zo. Oh, Ja, ja, zit er niet stil meer, joh. Ja. Luc is niet de Bob, Luc is Bert, bezopen en rijdt toch. Ik hou alles door de kloten. Zeker. Hup, We hebben in ieder geval kills. Kom eens zien, Ah, jongens. bedoel- Kom eens zien, ik heb zo'n ton. Kom eens hier zitten nou. Oh, Daar wordt geschoten. Oh. Ja, du hebt een short on. Dat is zeker. Oh, ik weet niet dat er een van jullie of wat. Oh, sorry. Nee, maar goed. Ik geef ook Wat verdomme. ideeën. Oh, dat is ook goed. Ben ik mug, manke. Oh, die is al dood. Atsa. Oh. Ik, Weet je. Ik denk Oh, dat hè? ik... Oh, zeg het wil u, hè. ja, bij mij kwam het in beeld, dus ik weet zeker dat ik het Ja, hoor. ik hoor het in ieder geval nee. Storm! Ah. Oh. Dikke irritatie. Oh, wacht even. Wacht Maar even. je moet wel healen. Ik heb ze Maar ja, we hebben in ieder geval kills, dus Ja, er zit wel te veel lui over. ja, is ook wel zo. Ik moet sowieso healen. Je hebt een boven ons. Ik heb alleen nog maar een sniper hawk gezien. Als je dat alleen in die inventory hebt, dan heb ik inderdaad een probleem. Ik wil ergens weten waar die player heet. Op naar boven? Ik kan het Nee, gewoon dat heet de Storben. doen. Oh joh, en heftig. Moet Ik ben omhoog. zo druk. Atsa. Ken niet omhoog. Ben omhoog. Zak, heb je nodig. Oh, We hebben ik kill ben dood. erbij. Ik ben dood. Moeten move. Oh, er gaat nog in. Rick gaat ook nog tegen Oei. Ja, Bina. Ben aan het healen. Kom niet. Ik ben verrek, jongens. Ik ben verrek. Kut! Lijkt net op boete. Nee! Oh. Jongens, Ik moest nog is 2 stappen. Hey, jongens, Twee met dat stappen, kwast nog verdorie. veel, Ja, dat is Hey, waar. ik kon het zeggen. En binnen 100.000 XP. Oh, dit wordt rankt, ja. Ik weet Vieze Luc. Ja, ik weet het. Is ja, ik weet het zeker. Ik kom van brons 1 naar brons 1. Nou, dat is fijn. Dat is ook niet veel dan. Nee, dat is zeker niet veel. Dank dat ze me daar even aan herinnert, Jacques. Nou, dat kan niet kloppen, want we hebben 6 kills en we zijn 4e, dus er moet echt wel veel percentage. Ja, ik Hebben weet niet gekregen. eens wat. Ik heb 5 eliminations, ken dat? Ja, dat ken Ja, zeker, maar ik heb ken er dat wel. ene. Vrije 6 kills. Dus, Zus, we meer rank speelt hè. Ja, League of Legends spelen. Wie speelt ze dat? League of Legends, lol. Nee. Hallo. Ik heb het wel heel veel nu zien spelen. Maar 633. dat is... En Luc de best naar de lobby, wat is de bedoeling? Ja, we gaan even doen. Ja, we gaan even lobby. Want League of Legends is toch een beetje point en klikken. Want ik klik daar her en doe een aanval en dan zo gaat het. Ja. Ja.
Nee, ik heb het echt luus in de spelen, jaren achter elkaar. Ik heb me er ook eens wel voor gezet, een paar uur. Maar ik erger me nog, joh. Dan Ik moest je echt gewoon spelen. dan moest je dat echt niet spelen, hè, League of Legends. Ik erger me nog wel gewoon zeggen. Voor de lange kant, ik moest er dan ook geen Fortnite gewoon spelen, maar met Chucky wordt het wel een beetje leuker.